Cross Guitars, voor hoeveelste keer eigenlijk? Meer dan 12 keer dat we het doen. Behoorlijke tradities is daar. Ja, nee. We staan alles al een beetje op elkaar. Ja. En net al in Friesland, Nederland, nee, Europa. Het 13 verschillende nationaliteiten houden we er al gewoon. En ging daar ook net reizen naar Status Quo, wij vroeger? Jazeker. Nog hier, hè? Ja, en dan weer, hè? Ze stop je ermee. Ja, klopt. Ja, persen. Ja, zo. Het is een donkere dijk of dacht van, nou, Ja, nou ja. het is ook wel mooi best. Dat is wel zo. Het is beter dat ze op deze manier ophouden, dat het op een gegeven moment een keer deer blijft en dan stap je. Dus dan, ze houden een beetje op hoogtepunt op je, zeg maar ze bezien. Zijn we erin? Jazeker. Jazeker. Maar dit de allerlaatste trouwens, de officieel. Dat weet mijn kameraad beter. Want ik had gerucht niet dat ze naar Drenthe komen zoen. Persen. Persen is 28 mei. Dat is in het einde van mei. En ik verwacht ja, dus oktober, november, december door de laatste tour. Elektrisch, hè? Het gaat puur om een elektrische tour. Want ik verwacht in hij die dan wordt links en roze een concertje, want die man kan het ophouden. Want ik ben nooit die fjouwen, de 8 mei, nooit die fjouwen naar een allereerste Status Quo concert geweest. En dat weer End of the Road Tour. Zo'n ophouden. Zonder ophouden. Ik ben 140 concerten verder. En een peer hier. Ja, nou, ik zocht het net, maar... nee, we verwachten ja dat ze oktober, november nog wel in HMH of zo nog een concert doen. Ik denk dat Mojo hier wel op in springt. Je valt wel heel aan de verschijning, dan heb je Mojo er wel. Hè? Ja, die man mag ik wat pensioen halen. Goed, Cross Guitars, wat zit er dit hier? We hadden, ja, elke keer Alex. En dat vinden we zelf helemaal een geweldig programma. We hadden mensen, hebben blazen, die komt uit de Friese Pijl en Oerdrup. Dat ben dus een lokale band. En dan hebben we Powerslave. Dus de betere Iron Maiden bands. Ja, dat gaat dan is Dakar al en dan gaan we verder met een Iepen Lucht festival. Aangezien Dakar toch niet meer is. Dan hebben we de tongetjes, hebben we al de dus boeken jongen. En dan hebben we Voltage. Maar die hebben we al boekt voordat Dave Vermeulen tweede werden. Van Voice of Holland. Nou, ja, ik lood al zoiets. Ja. Nou, ik heb per ongeluk twee keer jongen, want ja, Dave is een geweldige kerel. Voltage is een hele goede band. En we wint er vorig jaar voor het eerst. En iedereen weer dol enthousiast. En we hebben ze alles voor het web boekt. En maar je kunt in de mail vernemen dat het aardig aanrent. Frede Jong hebben we Barry Baans van Manchester, die door Rory Gallagher, want Cross Guitars zonder Rory Gallagher is geen Cross Guitars. Die hebt erbij. Ja, dat is. De man zelf leeft niet meer voor de mensen die dat even misstaan. Wel leuk trouwens, want wij hebben de Frede Mickey's hier. Dat is echt zo, ja. Ja, en hij mailde, hij had zelfs zijn vliegtuig omboekt. Dus dat vind ik wel een mooi compliment voor dit programma. Maar hij speelt het ook bij hem. Wat doen we verder? Big Band Boom Band uit Utrecht. En die mensen ben ik al om 60 in plus. En we zijn zaterdagmiddag hebben we een traditionele barbecue met een hele bekende Friese artiest. We hebben net over praten, want anders wordt het te druk. En dan vindt Jack ik niks aan. En Johan. Ja? Maar oren keuzes zien we net. En jongens hebben Tin Lizzy en Led Zeppelin band. Wat de Steeler, Led Zeppelin, een geweldige Led Zeppelin band. Nou, dit wordt een mooie editie. Ik ken het mis. Ah, geweldig, joh, geweldig. En al die mensen die de moeite nemen om nu te komen. Wat binnen data? Dat is de... 4, 6, 7 mei. 8 mei hebben we afterparty. En Jochem mei dan... Ja, zo meteen dus vanzelf midjes om een uur in. Dan gaat het liefst feesthandje hebben we net café op een rijden staan. Dus dan begint het feestje dan in wezen al, met al die nationaliteit. En programmation heb ik niet heel lang net zien. Dus, en bijpraten. Ja, natuurlijk, jong. Prachtig man. Mensen die spelen wel even spontaan, even altijd welkom. Spul even meenemen, we pluggen in en midjes in tentje en dik feest. Alles in mijn ook. We komen erop weer om. Dankjewel, heer. Ja, Mooi, super.